Voor de mensen die bekend zijn met akoestiek is dat eigenlijk het aanpassen van een natuurkundige grootheid van geluidisolatie meten naar dingen die aangepast zijn aan het menselijk gehoor voor een lawaai-bron die niet echt specifiek laagfrequent is, normaal laagfrequent is. Een tweede aanpassing die er komt heeft te maken met de contactgeluidsisolatie, waarvan normaal akoestisch comfort ietsje strenger wordt. Dat was ook al aangekondigd in het moment van het verschijnen van deel 1, maar we hebben dus die periode van, ja, nu toch al bijna 8 jaar, denk ik, 5 jaar, toegelaten, laten we zeggen, om de mensen toe te laten om zich aan te passen, zich voor te bereiden op die nieuwe strengere grootheid. Dus normaal akoestisch comfort zal van 58 of al naar 55 of 54 gaan. Er is nog een heel kleine discussie over die laatste dB. Ja. Minder tastbaar is dan andere uitdagingen. Vocht, stabiliteit, warmte. Daar zijn we al veel langer, denk ik, intensiever mee bezig, maar die zijn ook veel tastbaarder. Akoestiek blijft toch wel wat een moeilijke. Dus gaan doortrekken van wat is uiteindelijk comfort, een goede lichtkwaliteit, ja. Dat is ook noodzakelijk. Is dat comfort? En dat is precies dezelfde discussie die je daar gaat hebben. Het is ook een keuze om bescherming te gebruiken. Ja, om terug te komen op de vraag die je stelde eigenlijk, Tim. Van hoe kijken jullie er met z'n allen een klein beetje tegenaan? Voor ons is akoestiek. Voor ons is akoestiek, niet specifiek niet voor mij, maar voor ons als bedrijf Rockfon, is akoestiek niet zo heel erg moeilijk. Want wij... De vorm en de volumes heel belangrijk zijn. Ja, en dan heb je materialen nodig die dat ook die helpen. Maar je kunt ook decoratief, dus dat is dan de tweede fase, dingen gaan toevoegen die dan eigenlijk ervoor zorgen dat je toch een aangename display hebt. Maar dat is een noodzakelijk kwaad. Dat is allemaal vrij goed gekend eigenlijk. Ermee rekening houden is af en toe toch nog wel moeilijk, maar de kwaliteit van het geluid binnen de woning, dit is onbekend. Als dat kan meegenomen worden in het oorspronkelijk ontwerp, ik zie plaatsen waar we langs gaan en steentapijten vloer, harde wanden, volledige ramen langs de ene kant, metalen platen, dan weet je toch op voorhand dat daar een probleem akoestisch gaat staan. Checklist erbij, waarbij je alle mogelijke varianten krijgt. Functie van type van fundering die je hebt, de massa van je vloerplaat, de kopse wanden. En eigenlijk als je gewoon aanvinkt, ik heb dit gedaan bij het ontwerp. En de personen ook die de werfopvolging doen, die zeggen ik heb gecontroleerd, ik heb daar 4 centimeter, ik heb geen hard contact. Dan krijg je met de garantie eigenlijk zeker ofwel verhoogd ofwel normaal akoestisch comfort. Ze weten het niet. Allee, ze krijgen die lessen van, maar ze doen daar niks mee in de ontwerpen. Dat is allemaal conceptueel tegenwoordig. Maar dit en luifels en dit en dat. Als je al die plannen zou gaan bekijken, technisch, en je zou dat vergroten en je zou dat op 1/50ste laten uittekenen, manier van spreken, dan raak je nergens meer. Echt, dat is... Ja, we zitten goed op school, want ik herinner Gent was er wel een technische jury, waarbij men er ook bepaalde... Ja, maar dat is... Ik zit in al die juries. Dan zeg je content, en wat doen ze dan? Dan pakken ze documentatie van Gyproc, documentatie van dat, en dan leggen ze dat dan... soms wordt het... Maar pas op, van de 20 studenten zijn er 3 die wel dat heel goed doen, hè. Maar het gaat over die anderen.